hoor. Dat is zo was het. Oh, dat doet net van mijn broer. Ja, Fries gewoon boppen. Ah ja, ik weet lekker op. Krijg net. Sarah, was ik het jou allemaal? Nee. Helper zien eigen op, ja. Helper. Wat leuk, Jelke, hè? Zo'n skelter mij. En vlog. En nou je daar een vlag. Ja. Ja, hallo. Hallo. Goedemorgen. Goedemorgen. Wat geef ik dwan? Wikken eikens versieren. Ik eikens versieren. Wie gaan eikens versieren, ja. Maar maar alleen een eikenpakkersje. Dus hem hierop zetten, Hilda. Oh, leuk. En dan maak je mezelf weer met wat tape. En dan heb ik nog leuke stickertjes met link. Oh, wat leuk. En stiften. En stempels. Maar iets moois voor meidje. Zo, high-tech eenheid. Ja, wist. Met me. Maar zie je. Mimi. Oh, dat is wel krijg ik eens beter in de raar. Ja, Er even zit een niet pakken skork in die die hier. naast je. Zie je, even boeien. Ja. Dan Had een eiken hiertjes. Wat mooi. Nou, zullen we eens even zien wat we dat van keuzewerk voor meidje kunnen, jongens? Ja. Tada. Mooi kapseltje, ja. En kleurkast. En kleurtjes. Of dit is dan het brood. Ja, dat is het er ook. Dat is zo was het. Ja, je nou maar hoor. Ja, wat aan het opeten, hè? Ja, dat komt wel een beetje weg. Was er de tape aan? Tata. Die is mooi. Ja. Oh, dat doet net van mijn broer. Heel wat zeker. Helemaal stuk aan. Italiaan lekker op. Die was al hierop, niet, hè? Dus je kiest wel mooi versieren. Ze willen aan worden Steken. steken. Nou, maar steeds maar bekleuren. Oh, de Friese vlag maakt het uit. Wat een keuze. Ik ga poppen. Hallo. Had hij verbannen op zijn moeder. Had ik verbannen zo. Ja. Ja. Hier een voetbaltje in de neus, jongen. Van Oh, waar? die was die maar hartjes. Die is van Bente, denk ik. Die wil ik eigenlijk helemaal met oppieten. Dan zit je ook aan een foto heen naar Bente. Dat moet het idee. Waar had zin in een chocoladepeers Ik eigenlijk? had wel zin in wat grutters. In wat grutters. In een peerske gaan ze misschien. Net helemaal op, helemaal misselijk. En wat die? Lekker suiker. Is het in eren op? Kunnen we nemen jaren? Ach, hoor je. Maar dit is dus voor Bente maken. Oh, supermooi. En dan maar is je mijn squale zaken voor Bente. Zie je, kun je nog hele prut op kleuren, juist? Kleur maar. Maandje nou maar even. Ja, Friesland boppen. Ah ja, ik weet lekker op. Krijg net. Krijg net. Maar Fries vlag is wel mooi lukt. Vind ik dat wel knap. Het is wel glad van mij. Oh, wat je nee. Die komt erbij. Die is al een beetje kapot. Hildo is heel roe altijd. Die had haar heel stuk. Is die klaar? Is die kleer? Zie je, kan ik nog wel strepen. Maar een hartje erop tegen. Wat maakt het huid ervan, Hildo? Kinderen het wel een beetje. Hildo had potcheck versierd. En oh, ik komt er maar aan. Oh, plakkie, plakkie, plakkie. En waar zit je voor het Ruud? Van wie wil er in je wennen binnen? Hey Goldie, kom eens kat. Kom maar weer. Kom even op die kleed. Hé, ik ben net naar. Yes, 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 Eerst als je er nou wat de hafli valt onder tafel. Oh ja, hoor, die joeg maar lekker op. Heerlijk. Dit is wel lekker rustig. Mooi zitten. Voortje. Af. Nee, ik hoef geen poot. Je moet meer voort, ja. Hé, we een stukje tape op die molen. Vond ik wel lekker rustig. Dikke. Want dan ging het... Oh ja, nog één. Heerlijk. Is nog wel praten? Lekkere, rustige peeske daar. Wat wil je nog? Wabi wabi kaka. Het kruis ei. In het Fries of in het Nederlands? In Duits. Engels, in het Engels. Egg. In het Engels is het EGG. Maar ik bedoel, Egg. I love you. Oh, I love you. Zeg ik dat even van die uitskrouwen? Ja. Dat klopt op zich wel trouwens, ja? Ja? En dan een L-O-V-E. L-O-V... Een liedsen is dat? E. Ja, en dan een Y, en dan een O, en een U.
I love you. Ja. Dat zit er al. Wauw. Een stuk vlindertjes op dan. Ja. Wat is? Wat is dat? Vlinder. Pop. Mooi zaken. Heel mooi, jongen. Pop plate. Is Jeske weer onder de tafel? Is dat Is dat Sofie? ik ben, dan- Jeske. Toe. Mami, dit is wat ik nu ben. We gaan aan niet met aaien om optypen. I love Juist alles aaien wij. you, Ben. Jeske af. Toe, levensschap. Ingrid is zult. Nee, maar die- Zo'n bende met die hoen. Wat is dit hier? Hij is schat. Zo mijn vriend, hè? Is dit op het kleed? Ga je Famke en zus? Zitten? Ik hoop dat Famke een broer krijgt. Nou, maakt er niks uit, Ja, wat hè? zit er? Beide is goed. Qua zaken zo leuk bij. I love you, Een zuske? En hoe mag je dan hieten? Bente. I love you, Bente. Famke Wat een tegen. liefde. Wat een liefde. Maar dat wordt wel heel ingewikkeld aan ze beide Famke hieten. Ja, dat op zijn vaker komen ze allebei op. Wel handig. Ja, denk je? Ja, Of net. nee, zo met die vrienden. I love you, Bent en Grit had eromheen. Dus Heel mooi. Heel mooi. Mag ik een stukje curry? Jeske en mij. ik heb wel vis. Beestjes even van. Wat ik heb wel Zit ik een paar keer pepek. Zwemmen. Best select wel even naar Parker Heijn of Beppe Chits gaan, denk ik. Zullen we een Beppe zeggen? Ik denk Beppe Chits, ja. Nou, wij nog even koffie en dan had de bandje aan uitknutsel thee. binnen. En doe thee, dat is lekker thee, hè. De bijna aan uitknutsel binnen even een lekker stukje curry. Jeske, dat is ook En dan doen we een paasbrunch. Of lekker een eten. kleed. Maar eikens en broodjes. En trouwens, du hast me nog niet verteld. Ik had je juist net in de show, maar je hebt hier juist met die PSK ziekje bij het voetballen. Hoe ga je dat? Want toen best voor direct naar Ivan daarna hier, maar Net goed. net goed. Ik heb 14 aaiens. Dat is toch best goed. Ja, wat is wie van u zo jij of wie in 92? Echt weer? En wie En dat, wie wat ik jaren? en wie dat dan dit model aan of wie dat van die liedjes van Disney? Hele nekkers. Hier is van die. Ja? En hier is eigenlijk nog een beetje van die gruttere. Sokken dingen er dus, ja? En dat zag een beetje nog. Ja. En dan dit is een line direction. Oh, maar wel even chocolade dus. En dan die voeders moest ik horen. Gewoon kreeg ze gewoon een Nee, je eigen. moest wel erin leven. Van. Ja, want als hij een twaan jou draaien had. Verdelen ze ze wel. Dat wie vleem En hier dan kreeg je hem rechts in dit koetje mij. Wat leuk, hè. Helemaal daar een ziekje west, hè. Nou, wauw jongens, wat een mooie creaties hebben we maken. Tevreden? Kijk, supermooi jongens. En nou opeten. En nou op Fred. Nee, eerst een curry. Eten we ze aan op. Jiske. Jeske? Even ervan. Oh, Jeske Ja, maar curry. Jeske. Oh, ik denk Jeske wat ze opeten. Nou, een eiken keer wel. Chocola, maar Het net. zijn mij Jiske. Maar Jeske. Ik Ja, vind dat Jeske want en hondjes eiken wel lekker hondjes kingen chocola, hè? Eikens wel. Jiske en Eikens. Dat zodra je lekker vinden. Tuurlijk, is ik nog rauw aan, ja. Ja, dat is wel goed voor de vacht, zei ze. hè? Die zet shit. Wie had ook deel even? Zullen we straks een Eiken? Ach, ik oude hondjes best toch. Boef. Ja, van die wat er wel. Die gaat wel oranje. Ja, de curry is. Dat moet dus zeggen. Even rekken, even strekken. Ah. Wij gaan lekker te kuieren. Oh ja, ik moet je nou even wat zien laten. Want juster zei ik van ik hoop dat u bed nog komt. En die weer dus kaan. Of ja, juster weer de kaan. Ja, men pakt Sadie jaskat. En inderdaad, het bed is er. Maar hem wel het leeuw was net. Het verkeerde onderstel. Zie je het erbij? Maar check, dit is dus uw nieuwe bed. Alleen nog er zit een... Dat ik het zo chic heb. Valt ik naar die dus heel wat op. Een houten onderstel bij. En wie hier dus wel dit bed bestelt, maar mij een stielen onderstel. Dus ja, het hier haast net alles wezen kan. Dus er rustte wat een vloek op dit bed. Maar hij stiert je prachtig en ik vind hem heel mooi. Het hout vind ik heel mooi. Echt maar van die noesten erin en echt prachtig. En wat weer er gebeurt, hè? Want je watcht altijd op je bed en nou weer er wat heger, maar je is die zo'n mooi potje. Wat is daar mijn bad? Ik mij stikken. Oh, doe maar eens even stikken. Die prongelok, hè? Oepsie. Heeft mij. Ja, het stiert direct net heel handig, hè? Maar ja, het is eigenlijk echt je watersgoed, hè, een bed. Kom eens. Wat maak ik dan? En men had al voetsmieten gehad, dat is al voet. Patje weer hindert niks, maakt het niks uit. Maar dat is echt net zo toek van hem. Dus nu hebben we het kerstje maar in, maar die stier dan hierin. Maar nou dacht Ilda, hier kan ik wel
Zago, nou. Hoe mooi is dat? Zie, die stier is hier in dat oorpadje, hè? Dat is echt wel een beetje brutsen. Hoe kan dat nou? Waar had dat dan dingen? Ik Siska. Ja, dat moet een kerstje. Ja, maar dat hoeft net, schat. We hoe je een kerstje op een kamer. Alleen voor de sier is dit. Voor de show. Het is helemaal zeker. Niks, jong. Hou maar, hoe dat meer steken. Ja, kom jongen, we kunnen boeten. Die jas aan. Keur je. Zagen, was ik een sjaal om, ha? Nee. Helper zijn eigen op, denk ik. Helper. Oh jongens, het had zoveel handen. Hoe neemt dat? Het had zoveel tijd nodig. Ik ken het. Jongen toch eens even. Jongen maar even. Vader, wie er dooruit komen. Maar er zoveel gebeuren, kost zoveel tijd. Jeske snot. Ja, Jeske had wel een beetje snot, ja. Doe net met z'n volle. Dat is dan een beetje chocolade aan moelen, maar dat er misschien ook nog even aan. Dat is bewijs. Dan maar we die nog even Ik poetsen. zal even die jas op heen. Ja, Hildo, haar jas lijkt nog in de auto, hé. Maar dan een jas aan, het is Zorg een... je gauw weg, voordat er maar die lelijke sjaal komt. Hij pakt een jas. Lekker sjaaltje. Zaak het Ajax, ja. Nou, kan dit wel nice qua op een kapstok heen, jongen, dan wordt het gevaarlijk. Ik wil net naar Feyenoord. Ik wil net eens... Ik sluim in bij de prullenbak. Nee. Nou, werd er in ieder geval scan. Hi. Nou, dit is toch toek betocht. Oh, er eentje naar beneden. Ja, dat was er nou van nemen. Hé, Hilda, wat is er nou mooi? Nou, maar eens wat trapen, jongen. Even goed uitzien bij de dik. Komt er wat aan? Nee. Ik trouw je. Ja. Go. Asje. Even zwaaien, nou met Chip en die. Joe. Oh, met Chip en die had paardenbijt mij. Pakken aan, de Bepperennie. Van de klas. Zullen we zijn, joh? Sure, hij heeft de Jeske wel achter. Nou, ga er maar heen. Ik denk dat Jeske hem wel ophelpt, hé. Hey, hoi! Hey, Jeske! Jeske is de allermachtigste snelheid, dat is net Leo. Jeske is snel, hè? Bist je al wurg? Ik ga erin, maar ik kan die loeken. Maar shit, ik hield al een beetje terug. En mijn Hildo is wel zwier, hè? Pak een stakje, Jeske. Waar is die stokje? Zo, vast. Pak hem. Goed zo. Waarom was dit nou zat hier? Ga ik weer een goed in, denk ik? Ik doe het nog goed, hè? Dat ben even het makkelijkst, Jelke. Oh, zo. En dan kun je het handvat gewoon broeken. Ja. Dat is dit echt wel handig, vind ik. Maar hij wil zoeken? Nee, je kunt hem. Maar dit gaat winnen. Met de beestjes naar de wand, toch? Is het tegen, hè? Zaken wil eens keuren, hé. De waan de beestjes op de bromreis. Maar dan moet de karren hier even stilzetten. Ja, ik vind het nou niet zo. Dat wil net terug hier het rotjes, denk ik. Plan is wie is skelter, maar toch mij. Nou, ik zei dan met hij mij wel lukken. Maar dan kunnen we even echt een blok op, nou. Oh, wat een goeie grote broer bist u ook. Valt van mij, dat is wel aardig. Het is net heel wierd. Wel iets stik, jongens. Ja, is ik zeg. En dan kun je skelter voor mij gaan zaken. Oh, doe. Lerre. Hey, Jeske wel wat snel, maar Ildo kan net zo snel, schat. Maar goed, is toen maar ik beter. Is het maar Jeske te keuren? Ja. Goed. Jeske kan net zo goed rustig doen. Hey. Je kan net zo langzamer in als die. Ik vind het een beetje lastig. Zak het mooi. Ik jij de guide nog, hey. Die denken van, hé, hey, door is dus voorbij. Nou stink ik als zien. Ja, die Jere Membo, jong. Die denken van, hé, hey, hallo, is het verkeerd? Hé, kom zij, jongens. En wie komt? Is het blokje om. Ja, ze razen, hé. Hoe doet ze? Ja, is er wat te zeggen? Nou meer ben. 12 van die hampels is wel meer gedaan, hè? Maar het hier in de veert. Wel lijkt net. Maar lijkt. Ja, hij lijkt wel wat in. Ben je het al? Hast du dat in? Nee. Oh, Maar hoe je. let me mooi lezen. Ik denk dat ze hem nog ophellen moeten, hé.
Vanwege al die wegen die eruit lezen, dan is dit zo van Jimmersloos. Dan gaan ze misschien wel één aan de kantlijn. Jimmersloos, want de andere kant op kennen. Daar verder. Oh, van vrachtauto's. Oh ja, die moesten hier natuurlijk ook langs. Ja, sure, hier is ook nog een boot. Daar kunnen ze dan net in. Ja, daar maken ze net los. Wat haast van? Oh, wat zei Jiske? Ik ga wat voor die. Jiske, Hilde had het voor die. Dank je voor Hilde. Jiske vindt het zo lekker. Nee, hij vindt hem net zo lekker. Helaas, pindakaas. Hilde even sturen. Ik ben benieuwd hoe dat gaat. Zal ik de hoemer eraan? Zit vast, hè? Ja. Hij zit hier eens. Oh, rustig blijven. Goed zo. Nou, zet het potje maar op trapers. Is dat bij? In de midden. Sturen. Sturen! Sturen! Deze kant uit. Deze kant uit. Sturen! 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 Oh, zaken met mijn helpen te sturen, denk ik, ja. Goed zo, Hilda. Ze stuurt wordt, maar net een specifieke kant op. Sturen. Je heen sturen! Deze kant uit. Ja. Goed zo. Ah, zo kun je het ook leren, hè? Goed zo, meid. Super, ja. Oh, shit. Goed zo, meid. Wat leuk, Jelke, hè? Zo'n skeltermaai. Wat leuk, zo'n kaier op Peeskesmijn. Maar in je voordeel. Het grootste gedeelte is het goed gaan. En Saka had inmiddels een fiets opgevonden. Dus hij staat op die skeltermaat. Ja, nou wat hij daar. Als we gauw even lekker brunchen. Lekker eten. Oh, Saka! Lijkt nog als die in de sleep. Dat ik wel laken. Ja. Nou, haast dus, gelukkig. Nog een lietstukje, ja? Zet op. Tje. Maar die aan ik opeten? Zet me direct down. En mijn krijgt ze die. Ik zou zeggen, zaken pak. Oh, net al je tegelijk. Mijn pak ik wat waar. Ik zou zeggen, zaken pak to de wingles. Toen zei ik paken, zaks to de vinpleskes. Dat is weer een heel mooi centje weer dat. Ja. En dan is je paren, hè? Paren zaken hebben we wonen. Nou, maar station. Wat een chique glaasjes. Krijgt echt. Ballen hebben. Ze willen nog even die stakballen aanbakken. Dat is ook wel lekker. Zo, dit is hier mes. Zo, dan ben al hier al in stukjes zaken. Oh ja, Grappig, hè? Nou, maar hoop je dat het lekker is. Dat heb ik net. Nou, jongens. Zo, daar gaat ie. Zaken dat het bestek. Wat hebben we hier al? We hebben compleet drinken, ballen, fruit. Wat nou, lieve? Was er hierin, hè? Doe hoest die net? Hoeft net, schat, ja? Maar nee, op hij wacht je. We kunnen eigenlijk nog net beginnen, hè? Dat wordt sneu. Nou, pak maar wat. Hij doet de beestjes nog even. En welke was toe graag? dat is kijk. Best. Pak maar. Even zitten in. Dat is nog wel een beetje gevaarlijk bij je. Maar met mij voor de skillen was het hetzelfde dan. Hetzelfde dan. Zal ik even een schaapje pakken voor de skiltjes? Doe hier alles maar in. Toppie. Oh, sure. Grote broer helpt even. Dat vind ik wel zaken. Lastig, hè? Maar staat dit eerst even in het begin, ja, daarna je woorden door. Ja. Is dus een zin in eiken, hé? Ja. Ja. Nou, maar toen zijn ze er weer al. Jas uit! Daar ga je met de jas even uit, hè? Had hij ook een jasje? Zal ik het er toch? Of is dit net een jasje? Een veldje? Ja, maar omheen zit soms toch ook nog zo'n veldje? Ja, Sam, deze. Zo'n vliesje. Hele dunne. Heel tin. Werd dan dat een... Dun of tin? Heel tin. Werd dan hun veld, werd dan dit ongeveer zit, of net? Ja, zijn bodenpannen, maar lekker in de stad. Wat was toen zaken? Lekker naar eiken? Nee, nog niet. Nog net, azen. Ik wil even een... En op heidwachtje misschien. We kunnen blijven vast sudra's in eten. Maar dat mag niet. Oh, daar komt hij weer aan, jongens. Ik heb weten. Daar is hij. En op fietsje. Die fiets best snel. Ja, dat is een fiets van het Chibbe, hè? Wat wilde ik deze? Dan is hij een vreetje. Maar dan hoest er maar een beetje in te doen. Stek deze? Nee, zei ze. Nee. Gauw een beetje. Wat zit hier in die maan? Had het al op? Ja, ze had het heel eind. Goed kou, hè?
Ha. Ja, of een kiwi. Even wachten op Heid. Heid is Hij haast. komt ook. Heid is dus. Ja, Nog even wachten. die wil lekker eten. Ja. De bal is als kleed denk ik nog 2 minuten 28. Ja, ze had eerst de eilen op schoen. Hebben we op die wachtje. Zit hier al even, schat. Shit. En die is Oh. bereid. Nou, dankjewel. Maar zo is zitten, schat. Dat zie ik gevaarlijk vinden. Ik heb het 12. Ik ben bij de beestjes. Ja. Of haast bij de beestjes. Ja. Het grote schukking door water. Oh, Jeske mij. Hier is het hulp. Nou, die gaat steeds erom gebracht, hè? Ja. Nou, ballen. Even een nieuwe pannen van Jelk. Want ik vreegde als hier het aai even in twaan. Maar een stukje van, heel een stukje van. En dan zeg je dat is Maar de hi- pan een beetje kapot weer. Dus Maar dit is de pan in twaan, Jelke. Het aai maakt in twaan. Oepsie. Deze pannen wil een beetje steken, dus nou is het gewoon klaar. Maar ze zeggen zaken, weet je wat ze zeggen? Scherven brengen geluk. Hier aai dat. dit is troll echt. Ja, dat. Kijk, lekker goed en doorpraten, hè? Hallo, Zegt nou oké, man. mem zei, ze zeggen altijd, scherven brengen geluk. Wat is dat? Nou, dit is scherven. Dit is in twaan, of als een mokje vallen is, dan lezen er al je scherven op de grond. Ja. En dan zeggen ze altijd zeggen ze van, scherven brengen geluk. Nou, kijk toch? Op weer heel veel geluk. Gelukkig reageert er, hè? Ja, gelukkig reageert. Dat is mooi, hè? Zo denken, er komt hem weer om haar verhaal. Ik had wat vertellen. Oh, de ballen, de... Tiffany. Ekleer. Dat is het helemaal saai. Hey. Zei ze dat? Nou, gelukkig snapte je het. Nee, ik denk zo. Mem lult ik maar wat. Oeh, dit ziet er wel lekker uit. Lekker knapperig. Kom maar mooi. PSI. Nou, maar wat zei je? Kom maar mooi, PSI. Lekker Italië. Nee, die is van hij. Ja, die ben lekker, joh, die ding. Gewoon lekker zacht. Ja, mooi liedjes van alles wat erop kan. Als het nog pasta, bedoel, als ik nog pasta, dan pakt het maar, hè? Het is lekker eten zaken. Ja. Nou, wel lekker uit buiken. Ja. Hé jongens, wij hier een hele mooie peerske snijden, hè? Die haar peerskijf ziet, we gaan lekker te kuieren geweest. Al eindigen dat wat in een blamage. Geit moest de scouter loeken, Hilde moest googelen en toen is het meer naar fiets. Heel dat niks, hè? En nog heel lekker eten, hè? Vind je eindelijk lekker? Heerlijk. En de eiken van Bente krijgt Bente, hè? Ja. Hé jongens, wij zijn zitten. Hoe is het nou een leuke vlag? Abonneer je. Zet me leuk op de week. En via het net. Dat je wat in Alone. Dit je met het alle van die tablet. En telefoon. Oh, night zit vlog. En doei. Doei.